blijven liggen, Mieke. Het is nog niet zo wijd. Het zijn valse reeën. Ik zal de doek nog eens nat maken. Wat snorde jij daar? Ga zo met andere kinderen naar Vrouw Doggers gaan, neem ik gezegd. Waarom schreeuwt moeder zo? Omdat ze niet goed is. Alleen niet samen. Gewoon naar buiten. Jij hebt hier niks te zoeken. En blijft in de buurt, Marijntje. Ze biedt komen als ik haar roep. En hoe is het hier op bedeeën, Sas, gesteld? Mieke Gijzen verwacht weer een kleine. Maar als het mij vroeg, gooi het helemaal mis. Ze ligt nou al in de kroom. En het is belangender een tijd nog niet. Och, wat zeg je nou? En de laatste keer was het ook al bekend een miskrom, hè? Ja, dat is die kleinste van Gijzen dan ook kon te zien. Het is een engel van een kinneke, maar het kijkt veel te wijs uit zijn oogstjes. Ach, het mij vroeg, is geen blijverken. Hoe meer dat kinnekes op engeltjes lijken, hoe meer dat onze lieve neer erom trekt. Net wat tegen onze toon zei. Ik zei, die kleine van Gijzen is veel te zwaar die neegt het kerkhof onze kooltjes hangen. Ja, en als je het mij vraagt... Die gezellig stond aan het werk, maar dat ook. Oh, maar dan gaan we toch zeker wel opzij, hè, Goort? Ik zei bang van die mens. Hij zal ook niet opvrijten, de kruik? Nee, dan niet, maar het is de gevaarlijke mens. En een vreemde mens. Had jij hem ooit zien werken? Aan gestropen werken noemt. Maar wat wilde? Het nest waar dat je het kwam deugde al niet. Op zee rondgezwalpt, hè? En door leert ook niet veel goeds. Ja, je weet het. Al die ovens, dat slecht vrouwvolk. En nou weer met die Janneke Timmers. Wat zeg je nou? Hij loopt als een makschap achter de roon. De kruiken makschap? De grensjagers gaan hem niet voor niks allemaal uit de weg. Die nieuwe Hollandse grensjager anders niet. Die zit hem wel terdegen achter zijn kont. En achter die van Janneke. Hoe weet jij dat? Omdat ik het weet. Begrijpte jij nou aan, het was zo'n pronte mens als die een Hollander doet achter zo'n rouwdouw van een meid. Maaskerels zijn stekenblind als het om dat slag van vrouw Volkholz. Och, ach, en wat doe je er aan? Niks niet. Nood en uit, dat is al wat ervan komt. Denkte jij dat wezenlijk? Aan het beleven mogen ze het allemaal zien. Mag ik even naar die nieuwe wagen gaan kijken? Dat is een mooie wagen, hè, Marijntje? Ja, dan kunnen ze lekker aangemangen. Ja, maar dat moet er niet, dat weten we wel. Daar heeft onze toon die wagen niet voor gemaakt. Ja, maar het zal toch eens lekker moeten regenen, mannen. Nou, voor mij mag nog een paar maanden blijven. Hè. Nou, Janus. Hé? En voor mij nog een paar maanden zo mag blijven. Mooie wagen! Hé, ja, maar Rijntje. Hé, met dat goed weer. Ja, vind ja. Niet. Ja, vind niet. Ja, nou wel. Travasteren.
wel eenmaal in. Nieuwe wagen? Hè? Ja. Help me op, rollen. Ah, gaat het? Doorraf! Verrekte rolboer. Nou rijd ik expres nog een eentje mee. Allee. Wat verdaasdelt maar eens zien wat mijn pijlen kunnen. Vooruit. Geef ze van katoen. Nou, we gaan er een beetje op lijken. En wat gaat er nog? Spring eraf. Oh. Oh nee, lieve nee. Ik durf niet. Als ik normaal spring, breek ik mijn nek. Oh, wat ben ik al kwijt van huis. Laat ze maar eens een keer lekker zo deur eraf. Hier is ze maar raad. Kom nog niet meer heel thuis. Lieve nee, mag dit met die pijden niet zo hard draaien. Zit er weer achter mijn kont. Gevang me niet, Hollandse stoepscheiter. Hij stront in zijn ogen. Ziet ons met. Hou ze maar een beetje in. Wel verdomme. Au, au, au. Wou ik maar nooit niet aan die wagen gaan hangen. Die lelijke divlokke ouwe. Ik heb me niet geluisterd. En hoe doe ik het liever niet? Me verstraft tegen de grond gekwad. Ga er mee. Ik kom. Kom maar.
Blijf uw smerige poten van mijn lijf. Ik zei geen haven, hoor. Dan kunnen we jou nooit geen stal pakken. Dan gaan we het een tijdje goed en zij dan oorlog. En dan ineens is het weer donderen. Gang met de veul aan mijn rokken. Wat kom je nou weer doen? Roze brengen. Weet er niks anders? Ach, maar mijn oase denkt te strikken. Ik heb hem er niet om gevraagd. Je weet toch heel goed waarom dat goede oase brengt? Ga weg! Ik spouw op hoe gevleem. Om de gie! Zijn de besloten niet eens los! Los! Al zijn ze allemaal bang van u. Ik niet. Je kunt over mij niet de baas spelen. Goort, perdams. Zij het allemaal vergeten? Ik weet niet waar je het over hebt. Dan weet ik je heel goed. Zij het vergeten hoe je man altijd. Je bent met die itzer. Dat zeg ik dan nou. Maar jij wilde mij net zo goed hebben als ik jou. De dochter gij. Maar ik kan hem missen als koude pap. Kruik. Laat me los. Los. Je bent ongenadig sterk, hoort. Je zou me nog doodknijpen. Smerla. Wij samen. Wij horen bij elkaar. Ja, oké. Okay. Hoe zouden we elkaar anders gevonden hebben? Hij hoort bij mij. Ik denk nog altijd dat je iets over mij te zeggen hebt, hè. Maar er zijn er nog anderen. Ach, gedacht het. Met een ander aan te leggen. Daar denk ik. We zouden denken van die nieuwe grensjager. Hij gaat mij niet uit de weg. Jou ook niet. En ik... Dat zult uit uw lijf laten. Ik zei Jonneke Timmers. Ik zal het aanleggen met wie ik maar wil. Dan gebeuren er ongelukken. Met jou dan altijd. En nou eruit. Of je krijgt dat mes in uw donder. Ik moet ze niet. Verdomme! Verdomme! Springen nog bonus als ze is vermengd. Vermengd! Godverdomme, zusse rotzooi.
luidt nergens te zien. Nou, is dat zo laat? Als zo stellig is dan. In Femmenos, Christus Femmenos, van onze zon, losse zee. Heilige Maria, bid voor ons. Toevlucht de zonnaar, bid voor ons. Trust de rest, de barok, de bid voor ons. Hou op met dat gelui. Mijn krijgt niemand op de knieën. Meneer Pastoor niet, Janneke niet. En die grensjoger niet. Niemand niet. En mijn Antonie is beton van verloren zakken. Zeg het alsjeblieft dat ze me gauw vinden. Amen. Ze gaan allemaal naar ander huis. En ze moeten bedanken. En dan? Ik van Bram Liem nog wat gespijt van me zonder omdat ik straffen heb verdiend. Maar... Als die meer olie. Dat schrok hem kapot. En beloof met de hulp van de genade mijn leven te beteren. En niet met de zondige. Amen. Hier wees me zondag genadig. Amen. Bel ja. Jolé, schiet eens uit, mijn Janke. Ja, mijn verdomme. Nee, nee! Mijn keerde waar? Mij met een enkel. Mijn enkel. Met een verstukt? Ik weet niet. Laat me eens kijken. Ah! Goddomme, zo'n moesjanker! Wat doen de mensen eigen een hand verschrikken? Zo'n zeer? Ach, zo'n zeer. Zo'n oude zeer. Om mij met een enkel, toch? Ben je gevallen? Ja. Of een stier? Nee. Van Bas hebben ze een nieuwe wagen. Ja, manneke. Achter op een wagen geklommen, hé. Dat komt ervan. Dan gaat ook niet rijden, Tolt. Heeft een boer het er soms met de zweep afgeslagen? Nee, en niet gezien dat koning. Er zijn anders niks te hoeven voor die smeerlappen van boeren. Nou, we moeten geen thuis komen. Kunnen niet lopen? Helemaal niet? Nee, ik heb het uitgeprobeerd, maar het gaat niet. Goddamme. Jij zit er toch een van Gijzen, hè? Ja, dat zijn ik. Ik zal ze bij jullie thuis waarschuwen, dus we hier moeten komen halen. Zal ik je kan zeker moeten drogen, hè? Je zegt er nog niet gemakkelijk van, oké. Nou, alleen dan. Oh, de was. Maar doe het bekaard gezien, mijn kruik. Zeg jij zomaar kruik tegen mij? Mag dat dan niet? Ga je wel kruik? Ze slaapt. Ga maar gauw aan de dokter. Is zo aardig. Aardig goed is het niet. Ik zal Thijs bellen uit vragen of ik zijn fiets even mag. Doe dat, doe dat. Waar zijn de kinderen? De kleins zijn bij Dogge. En mijn rentje is de nacht op. Waarheen? Dat weet ik niet. Ga maar gauw aan de dokter. Hoe heet ik hem, Fernand? Marijntje? Jullie zijn niet bang voor mij? Nee hoor, helemaal niet. Draag me toch? En we zijn nog voor de donkere thuis. Maar jongske toch. Jongske toch. Zijn jullie bang in het donker? Dan doet jij zeker veel kwaad. Ja, veel. Je is er maar aan te nou. Doen heel veel kwaad. Maar ik ken er eigenlijk niks aan doen, hoor, Kruik. Want ik wil erg genoeg. Ik wil erg genoeg. Braaf zijn, maar het is een duvel, die lillekert. Je weet wel, die doet het. Oh, doet die het? Maar weet je dan nou wel zeker, manneke?
Heb je hem al eens gezien, gij? Nee, die kunnen toch anders niet zien? Huh? Maar meneer Pastoor die zei het. En de kuster die zei het. En als schutmodder. En als modder. En allemaal. En ik zeg jou, dat is allemaal liegen dat ze zwart zien. Een duivel bestaat niet. Wat zei de dag? Nou. Dat mogen niet zeggen, Ruik. Ik weet er helemaal niks van. En dan kom ik enkel de dag er nooit naar de kerk ga. Ik ga recht, later recht naar de Nella gedood zijn. Weet je dat wel? Dood zijn? Het is hier een... Och, laat maar. Ja, nou weet je niet wat je zeggen moet, hè? Zeg, Ruik, heb je eigenlijk een communie weggedaan? Bij die oud veldmuis. Ik 12 jaar was al. Hoe komt het dan dat je niks van de duivel af weet en zo? Je moet het toch gehoord hebben van meneer Pastoor? De catechismusles. Dat heb ik ook. Maar al dat die poppenkoppen staan te zemeren, dat moeten ze allemaal niet geloven. Er is een hoop lullenkoek bij, jongen. Dat moet je niet zeggen. Dat is zonde. Dat is das. O ja, dat is... Nou, nou weet jij wat zeggen. Goddeloosheid is dat, denk ik. Ja. Aha. Ze zijn een goddeloze kruis. Ja, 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 ja. Maar wacht maar, manneke. Meneer Pastoor zei al wel eens krijgen, nog. Die vertelt alles aan onze lieve neer. En dan komt er recht in de nel. Ik zou er maar niet om lachen dat ik jou was. Gij? Gij gaat zeker recht naar de hemel. Wat je dood zei. Dat weet ik zo net nog niet. Als ik maar een beetje meer op kan passen. Maar dat is zo moeilijk, jong. Dat weet ik niet half. Nou, tegen wie zeg je het? Wat schrik me dan? Die weet nou alles precies hoe het moet. Die weet nou krijgen wat onze lieve neer het hem wil. Ja? Maar ik raak nog altijd weer in de war. Die grutmoeder van jou, die werd er ook geen flikker af. Net zo min als gij, hè? Dat is allemaal mijn fijne kwezel. Denk er liever maar eens aan wat je ze wijs zult maken als je thuis komt. Nou, nog liegen ook. Ik heb daar al genoeg kwaad gedaan. Meer durf ik niet. Zal ik wat verzinnen? Mij kan het niet verschillen. Nee, hij doet het maar niet. Maar, grote mensen mogen anders gerust een beetje liegen. Als ze niet liegen, dan komen ze niet wijd. Ze doen het allemaal. Dat is niet waar. Bij ons thuis liegen ze niet. Ik soms wel zie, maar ons vader en ons moeder en grootmoeder, nee en nog, nooit niet. Mijn vaders en moeders weet ik alles af. Loofden me soms niet. Dat is al goed hoor. Jouw vader en jouw moeder, die liegen niet. En ons grootmoeder ook niet. En jouw grootmoeder ook niet. Nou, zullen we het krijgen. Wat zullen we nou krijgen? Dan moet een 3 liepen of vrouwen nog meer tegen verdekt liggen. Oh, heel leuk, dat ben ik mijn zeut, hè. Oei, er zijn we kaart op beneden zat. Wat denkt de Kruik, zou ik veel op mijn zielement krijgen? Zullen we nog niet gemist hebben? Dat kan ik u wel aan vertellen. Ons grootmoeder heeft al lang niet erin gevraagd. En als maandje vragen ze zien. Ik weet al lang wat ze zo goed zou zeggen. Ja, durf niet. Je spik had jou daar lul op te pakken. Daarom ben ik door. Ze leven in je gestraft. Nou, dan krijg ik een pak slaag. Dan moet ik zonder eten naar bed. Maar ik ben er ook nog. Dat zeg je wel. Ze is maar hard, ze is bang voor jou. Dat is dan tenminste ergens goed voor. Zijn arm nogal. Hij heeft een ongeluk gehad. Maar hoe bestogen? Als ik het niet met mijn eigen ogen zag, ik zou het niet geloven. Daar staan we wiel bij stil, verdomd als die woord. Heb je een ongeluk gehad? Ja, en is een kleintje nog? Zal hem aan de hand? Snap, Pietje. Dat zou je aan ons. Een ongeluk gehad. Ik heb maar zijn voet verstakt. Och, en hoe kwam dat dan? Waar gaat u niet aan? Verrekte klap, Ekster. Zeg, dat is toch geen praat van een goeie naarder? Daar, Kla!
gaat de goeie nager. Klopt naar de verdomme is allemaal. Ik ben rijtjes naar ons kei. Ik breng hem op die hart. Mag je leven mogen hoor. Moedhammer. Moedhammer. Hela. Volk. Hela. Skrjuur volk. Hij komt er bekans ergens van in trom. Hij zat er van deur is een diemen voor die huis. Neem maar eentjes. Ja, dat is waar. Hij is iemand van slag. Niks, jongenske. Zijn maar niet bang. Wat dan krijg ik? Wat deze moeders? Niks, jongenske. Nee, wezenlijk niet meer eentje. Moeten wij je niet zo bang maken. Wie zou de moeder nou wat doen? Hè? Als ik straks naar huis breng, dan zullen ze zelf zien dat ze niks mankeert. Maar ze schreeuwde zo. Ja, nou, kijk. Zie je? Misschien spullen ze zomaar wat, dat ze bij moest schreeuwen of zo. Nee, ze heeft nog wat meer zo hard geschreeuwd. Nog een hele keer zo erg. Nou, dat is dan een goed teken. Als het tegen het dagelijkste voorbij is. Hè? Als ze zo wat schreeuwen, is het gauw over. Wat bekeert de moeder dan? Mijn moeder? Ah. Ja, moeder. Kijk, zie je, Marijntje. Jouw moeder, die heeft haar knie verstukt. En nou trekken ze eraan om hem weer in de koot te krijgen. In de koot? In de koot. En als die weer in de koot schiet, dan is het voorbij. Wezenlijk waar? Wezenlijk waar. Als ik een pootje er eens flink in draai, dan doe ik het dadelijk veel minder zeer. Nog even de tanden op elkaar. Oh, lekker goed hoor, veldmuis. Braaf zo. Ik heb de wijken goed gehouden nog. Nou, dat is zeker al veel minder pijn, hè? Veel minder. Daar zitten we dan. Nou. We zien dat hier geen moeder in huis is. Waarom? Het zit daar stikken onder de spinnenhagen en onder de vliegster rond. Ja. Hoe is dat nou helemaal? Als je alleen bent. En het is maar kaal hier. Geen heilige beeldjes of niks. Oh, wat een mooie geweren. En blinken dat ze doen. Die hebben wel gepoetst, Kruik. Ja, dat moet wel heen. Anders roesten ze. Je hebt zeker wel honger, Marijntje. Nou, vlieg bekast in brand van de honger. Ja, dan zullen we samen eerst maar een boterham eten. Eer dat er ongelukken gebeuren. Maar gij. Ons moeder mag met de punt van het mes eerst al de paar krasjes over brood. En dan snijdt het pas. Lust het zo niet? Ja, dat wel hoor. De dokter Kok. Sukker heb ik niet. Maar als je soms een snijam lust. Een snijam? Alsjeblieft, Kruik. Oh, ik krijg me thuis alleen maar op heilige dagen. Het zijn me nog wel geen hompen. En daar kom ik hem ook wel eens om gewassen worden. Dat doe ik altijd als Pasen en Pinkster op één dag vallen. Wat een mooie naam. Zo. Hier, je had het wel mogen bekomen. Maar hij zal het niet liggen, hoor. Nou, niet meer schreeuwen, Mieke.
Je moet maar denken, onze lieve Heer heeft het zo gewild. Wat waren de lekkere nam? Ik heb van mijn leven nog nooit zo'n lekkere nam gegeten. En waar doen we hem op nou, Kruik? Paul, in het schurken. Ik ga hem eens even halen. Of zij er bang van? Ja, een beetje wel. Maar ik wil hem toch wel eens gaan zien. Nou, dan ga ik hem toch zeker even halen. Paul! Paul! Maar eens kijken. Het is goed volk, Paul. Kijk, dat is nou mijn eentje. Die moet nooit geen kwaad doen, hoor. Onthoud dat goed. Hier. Uit hem maar eens even. Je moet niet bang zijn. Als ik erbij ben, dan doet hij niks. Hier, Paul, kijk maar zijn pootje. Zo. Zie je nou wel, ik heb toch gezeten dat hij niks doet? Ha, brazo, Paul, brazo. Ha, ha, wat denkt de Kruik? Zou Paul bij me op straat toch niks doen, als jij er niet bij bent? En zou hij komen als ik hem roep? Waarom vrouw je dat? Nou, dan zou die snorpieken van 60 wel even staan te kijken. Oh, Paul is een kwaaie. Had hij alleen niet dat weten. Ik geloof niet dat hij je zo ineens al zo kennen zal. Maar als je wat meer met hem omgaat, dan wel. Je moet maar eens gauw voor hem komen. Dan... Nou, Gerrit Kruik! Had tenminste van moeders maar. Waarom lacht je nou zo lelijk? Lachen gelijk. Ja, manneke. Dat kunnen we allemaal niet even mooi zijn, hè? Dat heeft onze lieve neer niet willen nemen. Harry, we zullen de lamp maar eens aansteken. Dan zien we beter wat we zeggen, wat gij? Heere jee, wat een mooie lamp. Dus even voelt een mooie lamp. Op de voet zitten er wel kleurtjes. Heb daar vroeger iets opgestaan, Kruik? Ja. Allemaal mooie schilderijtjes. Maar die zijn er op de lange duur afgesleten, hè? Dat is zond. Net een gouden plak. En die vlam is net of die het aanst. Net een mug. En zingen doet hij ook. Hoor de dag ruik. Hij zingt. Je slaapt als een marmotje. Nou, dat jongen kan wel van zijn stoel donderen.
Heb jij het gehoord? Wat is het? Zo op mijn rijntjes. Alleen met een verstukte voet bij mij in bed. Oh. Ja, ik wist dat hij bij jou hoor. Waar moet dat ermee? De mensen in de kop is net leeg. Ik wou net naar jou toe komen. Het is niks goed met de vrouw. Ik heb maar eentje van de nacht ook wel bij me houden. Nou, niet te veel, Dolles. Dat is dan afgeprold. Goedenavond. Als dat jonk in een donkere wakker wordt, dan krijgt hij de stuipen van de schrik. Tutsu. Dat jonk leest zomaar aangekleed in bed. Ik lijk een gedomme wel een wijf. Bang zijn voor beesten maar eentje. Maar ga goed voor ze zijt en je vertrouwt ze. Dan vertrouwen ze jou ook. En dan zijn het hele goede maatjes. Die lillekes met haar bijbekken. Ze kijken me net aan als ze mijn levend op willen vreten. Ze zijn anders belangen ze kwaad niet als de mensen. Hier, geef de notte maar eens wat te vreten. Ik het niet hoor, het is net een duvel. Doe jij het zelf maar. Ze zijn een bangscheiter. Waarom nou zal ik die eerste kruid? Die helpen me soms. Helpen? Ja. Met een uil hier. Die heb ik afgericht om vogeltjes voor me te vangen. Hé? En de fretten? Die vangen konijntjes voor me. Hier. Pak maar jongens. Zo. Nog een stukje. Ja. En de notter? Die laat ik voor me vissen. Kijk maar. Nee, maar ga ik een liggen? Ja, dat kan ik zeker. Als ik maar wil. Maar nou, lieg ik wezenlijk niet. Als er een enkel beter is, dan moet je er met mij naar de vliegt. En dan zal ik de notter eens een grote vis voor haar laten vangen. Dan moet je zien voor het geloof. Je zei er net in als Thomas. Thomas? Welke Thomas? Thomas Verdust? De heilige Thomas. De ongelovige Thomas. Heb je er nog nooit van gehoord? Hè? Nee. Huh? Ongelovigen zijn niet heilig. Ja, maar die wel. Maar ga niet. En dan gaan we recht naar de hel. En zou dat er lang moeten branden, Marijntje? Tot een hel, eeuwigheid, zei meneer Pstoor. En is dat lang? Lang, lang? Als de deur zonder optouwen. Het is toch vrede, hè? Ja, lach maar, manneke. Maar deze bilkjes is goed warm, hoor. Zullen we anders piepen? Weet je waar jij moet worden, Marijntje? Wat dan? Pastoor. Ik zou niet aan het verplan. Oh. Eerst kapelaan en dan pastoor. En dan zal ik jou bekeren. Toch, zo te lang waar ik mee hebben. Oh ja? Ja. Allee, kom. Voor hoog tijd dat ik naar huis breng. Ja, oké. Redden de nou een bol uit.
gehoord. Jij bent in mijn gevraagd om mijn rentjes op te halen. En hoe is het met jou, jongske? Oh, goed. En hoe gaat mijn moeder? En is er een knieber in de koot? Oh, ja, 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 maar ze moet nog even te bed blijven. Ze kan er nog niet zo mee lopen. En, Zal ik hem op de pakken drogen zetten? Jo, wacht even. Zo. Geef me even een zetje, ja. Anders kom ik niet weg met mijn oude knoken. Hey. Zo. Hop. Hop. Hier. Ja. Lekker bedankt, zei de wet, hè? Ja. Hallo, goed vast. Ach, wil lopen, kom. Kom ik nog een keer langs. Doe dat. Gemukt.